and my health is the most important. So that's why I decided to take rest. Het was nooit, maar ook echt nooit goed genoeg. Maar het was nog echt wel duidelijk dat ik dat voor het seizoen de laatste jaren mij gezet had. Op een gegeven moment merk je dat alles wat je doet een beetje